Schreiber. Good morning, everyone, and happy Sabbath. Goedemorgen iedereen, een gezegende Sabbat. I'm happy that we could have the Sabbath time together. Ik ben blij dat we deze Sabbat samen kunnen doorbrengen. And thank you very much for attending our little campaign. En ook, ik wil u bedanken om onze kleine campagne ook bij te wonen. This morning we want to have our second chapter in our series. Deze morgen zouden we overgaan naar het tweede hoofdstuk in deze serie. And it says, the night is coming. En dat geeft de titel De nacht komt. Well, I hope that every one of you was already with us yesterday night. Ik hoop dat iedereen van jullie ook bij ons was gisterenavond. There we spoke about our timeline, as you can see here. Daar zijn we eigenlijk begonnen met een tijdlijn, zoals jullie hier kunnen zien. And we spoke about the shaking time. En we hebben gesproken over de schudding. So that means that there's a time where the church is terribly shaken from different doctrines. Waarin dat we eigenlijk zien dat de kerk geschud wordt van verschillende leren. We heard that people will lose their faith. We hebben gehoord dat mensen hun geloof zullen verliezen. And there are strange things happened inside our church. En dat er rare dingen zullen gebeuren in onze kerken. Even when we think about our divine services, the music that's played, Ook als we kijken naar onze erediensten, de muziek die gespeeld wordt. so it seems like worldly things are creeping into our church. Kunnen we eigenlijk zien dat er toch wel weer de dingen van de wereld eigenlijk stilaan onze kerken binnensluipen. And since yesterday we had our focus on our church, this morning we want to point our focus to the political world. Gisteren was eigenlijk onze focus, onze visie gericht op onze kerk. Maar vandaag zullen we dit eigenlijk veranderen en zullen we eigenlijk meer kijken naar de wereld en de politiek van onze wereld. The first thing we want to speak about is the beast from the earth. En de eerste scène die we zullen bespreken is eigenlijk het beest uit de aarde. So we have a Revelation 13 study. Dus vandaag zullen we eigenlijk het 13e hoofdstuk in het boek Openbaring bestuderen. And if you have a Bible with you, it would be perfect to open it now directly in Revelation 13. En als jullie een Bijbel bij jullie hebben, zou het eigenlijk perfect zijn om jullie Bijbel te openen in het 13e hoofdstuk van Openbaring. And maybe you remember that there was in Revelation 13 that we saw several beasts there. En misschien kunnen jullie herinneren dat in het 13e hoofdstuk dat we daar toch wel verschillende beesten zagen. I mean, in Revelation 13, verse 1 till 10, there is written from the first beast, from the seas, from the water. Wanneer we kijken naar versen 1 tot en met versen 10, wordt er daar eigenlijk gesproken uit het eerste beest, het beest uit de zee. And we do not want to put our focus on this, but we know that it's the symbol of the papacy and of the church state. Dit zal niet onze focus zijn van vandaag, maar we weten uit eerdere studies dat dit beest eigenlijk het pausdom voorstelt. So we do not want to focus on the papacy, but we want to go with a step behind it. We willen onze focus niet leggen op het pausdom, maar we gaan eigenlijk kijken naar een stap achter dit beest. As we know from the papacy system, especially in the medieval times, there was a unity of state and church. Wanneer we kijken naar het pausdom en ook zeker in de tijd van de middeleeuwen, zien we eigenlijk dat kerk en staat verenigd waren. And now we read in our Bibles, just to come into our text, verse 9 and 10 in Revelation 13. It says here, if anyone has an ear, let him hear. He who leads into captivity shall go into captivity. He who kills with a sword must be killed with a sword. He is the patience and the faith of the saints. Als we kijken naar het 13e hoofdstuk, de versen 9 en 10, lezen we het volgende.
Indien iemand een oren geeft, gij horen. Indien iemand in gevangenschap voert, dan gaat gij in gevangenschap. Indien iemand met het zwaard zal doden, dan moet gij zelf met het zwaard gedood worden. Hier blijkt de volharding en het geloof der heiligen. And so we need to ask, what is it meant when it's written here like this? Does the Pope ever brought people into captivity or killed them by sword? Dan moeten we eigenlijk de vraag stellen, wat betekent het wat hier eigenlijk geschreven staat? Heeft de paus ooit iemand in gevangenschap gebracht? Heeft hij ooit iemand gedood met het zwaard? And we would say, yes, of course he did. En het antwoord zou dat zijn, natuurlijk. But it says, he who leads into captivity will be led into captivity, and he who kills will be killed. Maar hier staat er eigenlijk, indien gij iemand leidt in gevangenschap, zal gij in gevangenschap gebracht worden. En indien iemand doodt met het zwaard, zal gij zelf gedood worden. But when was a time when this state church has been destroyed or been killed, got a deadly wound? En wanneer was de tijd eigenlijk wanneer deze kerkstaat eigenlijk een dodelijke wond ontving? Well, we know it was in the year 1798. Wel, we weten dat dit was in het jaar 1798. It was when Napoleon conquered the Vatican. Wanneer Napoleon het Vaticaan overwon. So we are right now here in this verse in the time of 1798. And then we will read on now. Dus deze versen zijn eigenlijk, kunnen we zien in de geschiedenis, dat het in het jaar 1798 was. En als we kijken naar de volgende versen. And so now we go on with Revelation 13, verse 11. Kunnen we eigenlijk overgaan naar Openbaring 13 en daar het 11e vers. En ik zag een ander beest opkomen uit de aarde, en het had 2 horens als die van een lam, en het sprak als de draak. Well, now it says there is coming another beast up after the first one. The first one came from the sea, now another one came from the earth. En hier kunnen we eigenlijk lezen dat er een andere beest opkwam. Dus het eerste beest kwam eigenlijk uit de zee, en dit beest komt uit de aarde. So it looks similar like a lamb, but it speaks like a dragon. Het is gelijkend als een lam, maar het spreekt als een draak. But what does it mean that it's coming out of the earth? Maar wat betekent het om op te komen uit de aarde? Well, we know that the seas are a symbol in the Bible for the nations and for the different countries, for the people. Wel, uit de Bijbel weten we dat de zee eigenlijk symbool staat voor verschillende naties, mensen, volken. But this beast doesn't come from the sea, it comes now from the earth. So it must be a place where there's not much population on. Maar nu zien we dat er eigenlijk een beest opkomt, niet uit de zee, maar uit de aarde. Dus dat moet eigenlijk een beest zijn die opkomt uit een plaats waar er niet veel mensen zijn. So we are in the year 1798, remember. Dus gewoon gedachten zijn in het jaar 1798. So which place on this world was just hardly populated in 1798? Welke plaats op deze wereldkaart was in 1798 bijna onbevolkt? Well, we could say maybe it's Australia. Wel, we kunnen zeggen misschien Australië. Or Siberia in northern Russia. Siberië in Noord-Rusland. There are parts of South America. Sorry? There are even parts in South America Er zijn zelfs where's less population. ook delen in Zuid-Amerika waarin dat er eigenlijk weinig of amper bevolkt was. Or Greenland in the high north. Zelfs Groenland in het hoge noorden. Or even North America. En zelfs Noord-Amerika. And well, do you know which state was founded and declares its independence in 1776? Wie van jullie weet dat er in 1798 welke staat van Amerika er eigenlijk zich onafhankelijk verklaarde? There's only one country that fits. Er is maar één staat of één land dat eigenlijk aan al deze beschrijvingen voldoet.
And what we see here is that the United States of America in 1776, they declared their independence. Hier kunnen we zien dat eigenlijk de Verenigde Staten van Amerika in 1776 een onafhankelijkheidsverklaring tekende. In 1783, it was recognized by all countries except France. En in 1783 werd het erkend door alle andere landen, behalve Frankrijk. In 1787, they issued the constitution. In 1787 werd de grondwet uitgevaardigd. And in 1791, it was completed. It was complemented. En in 1791 werd het aangevuld. But in 1798, it was recognized by all countries, included France. And from this time on, the US was fully an independent country. Maar in 1798 werd Amerika niet alleen door alle andere landen, maar ook door Frankrijk herkend als onafhankelijk. So it fits exactly to what we read in Revelation 13. Dus Amerika eigenlijk voldoet perfect aan alles wat we lezen in het 13e hoofdstuk van Openbaring. So now when we speak from the beast from the earth, we understand that this is the United States of America. Nu, als we eigenlijk spreken over Openbaring 13 en vooral dan de versen 11 tot 18, kunnen we dan zien eigenlijk dat we kunnen eigenlijk deze versen lezen met Amerika in onze gedachten. And the Revelation says that this beast had two horns like a lamb and spoke like a dragon. En Openbaring zegt dat dit beest 2 horens had als een lam, maar het sprak als een draak. Well, isn't it an interesting description of the beast? Two horns like a lamb. Is het geen interessante beschrijving van een beest dat het eigenlijk 2 horens geeft als een lam? And it speaks like a dragon. Now the dragon is a symbol for the Satan. Maar het spreekt als een draak en we weten dat de draak eigenlijk een symbool is voor Satan. So how does a dragon speak? Dus hoe spreekt een draak dan eigenlijk? Well, according to Jesus, the Satan is a liar and the father of lie. Wel, naar de woorden van Jezus weten we dat Satan eigenlijk een leugenaar is en zelfs de vader der leugen. So this beast looks like a lamb, so like a little bit like Jesus Christ, Christianity. Dus we zien eigenlijk dat dit beest lijkt alsof een lam en dus eigenlijk ook lijkt alsof dat het christelijk is. But it seems like that it speaks lies. Maar het lijkt alsof het eigenlijk leugen spreekt. So what do these both horns like a lamb represent? Nu, wat geeft die 2 horen als de 2 horens van een lam? Waar staat dat voor? Well, we know that horns are powers or kingdoms or kings. Wel, we weten in de Bijbel dat een horen eigenlijk een kracht, een koninkrijk of een macht is. And there were two powers were separated in the United States. En bij het Verenigd Koninkrijk waren er eigenlijk 2 krachten of 2 machten die gescheiden waren. So it was separation between the state and the church. Hier zien we dus eigenlijk de scheiding tussen de kerk en de staat. And that for a good reason. Remember the forefathers, the pilgrims of the United States, they came out of Europe. En dat was ook met een goede reden, want herinner je dat eigenlijk de voorvaderen en degenen die eigenlijk de Amerika stichten, zij komen eigenlijk vanuit Europa. Well, Hannah, I guess you need to put your mic closer to the mouth. Okay. I guess, yes. Thank you. Well, so think about this. The people, they came from Europe and they saw the persecution in the medieval times. And of course, when they found their own state, they would say, we separate state and church. Herinner je dat deze mensen komen vanuit Europa en hebben dus eigenlijk ook alles ervaard wat het eigenlijk betekent om vervolgd te worden. En wanneer zij dan naar Amerika gingen en wanneer zij daar eigenlijk een nieuw land stichten, het eerste wat zij doen is
kerk en staat van elkaar scheiden. And of course, this was a good idea. En dat was natuurlijk geen slecht idee. Because whenever a church receives state power, it starts to persecute others. Want we kunnen zien in de geschiedenis dat telkens wanneer een kerk macht krijgt en eigenlijk verenigd wordt met de staat, is er vervolging als gevolg. And I mean, we know this from the Catholic Church, but the same would happen even if the Baptist Church or the Adventist Church would receive state power. En we kunnen dit zien bij de katholieke kerk, maar we weten dat zelfs als de baptisten of de adventisten macht zouden krijgen, zouden ze net hetzelfde doen. This shall be always separated. Altijd zouden deze twee krachten gescheiden moeten worden. Well, let's have a look to our next verse in Revelation 13, verse 12. Laten we kijken naar ons volgende vers, Openbaring 13, vers 12. En het oefent al de macht van het eerste beest voor diens ogen uit. En het bewerkt dat de aarde en zij die daarop wonen, het eerste beest zullen aanbidden, welks dodelijke wond genezen was. Well, here we see something very interesting, that it says that the beast exercises all the authority of the first beast. Hierin kunnen we eigenlijk het zeer opmerkelijks en interessant zien dat dit beest eigenlijk al de macht van het eerste beest uitvoert. So that means that the United States will exercise the authority of the papacy. Dit betekent dat eigenlijk Amerika dezelfde macht zal uitoefenen als het pausdom. Well, what was the authority of the first beast, of the papacy? Nu, wat is de macht van het eerste beest, het pausdom? When we remember the medieval times, the first beast, the papacy, was ruling the nations. Wanneer we eigenlijk de middeleeuwen, ons herinneren aan de middeleeuwen, dan zien we dat het eerste beest, het pausdom, eigenlijk alle naties veroverde en eigenlijk heerste over alle naties. And where had it his authority from? It came from the dragon. En waar kwam deze macht eigenlijk, of deze autoriteit vandaan? We kunnen zien dat het kwam van de draak. And now this power is given to the second beast, to the United Nations. Not to the United States of America. En nu wordt dezezelfde kracht eigenlijk gegeven aan de Verenigde Naties van Amerika. And this is what we see today. They are ruling a little bit the world, even their allies. En dat kunnen we ook zien eigenlijk in de situatie van vandaag, dat zij eigenlijk heersen over de gehele aarde, ook over degene met wie ze een verbond hebben. And it says here that they will exercise the authority in the presence of the papacy. So that means the papacy must be back as it is today. En het zegt ook dat het deze macht zal oefenen voor de ogen uit van het eerste beest. Dus dat betekent ook dat het pausdom de dag van vandaag ook aanwezig is. And then we find something very strange in this verse, because it says it will make all the world to worship the first beast. En dan zien we dat het andere ding dat zeer opmerkelijk is dat dit beest ervoor zal zorgen dat iedereen die op de aarde is en iedereen die op de aarde woont, het eerste beest zal aanbidden. And we would say, honestly, is it possible a Protestant state like the United States of America will really bring people to worship the papacy? Nu kunnen we ons werkelijk inbeelden, is het mogelijk dat het protestantse Amerika ervoor zal zorgen dat de mensen het pausdom, het katholicisme, zal aanbidden? Well, today we see strange things in the world. Wel, vandaag zien we eigenlijk zeer rare dingen gebeuren in de wereld. 50 years ago, we would just have believed it because it's written in prophecy. 50 jaar geleden zouden we het alleen geloofd hebben omdat we het lezen in de profetieën. But today we see it in our news. Maar vandaag zien we het ook in het nieuws. Here we see the former president Barack Obama with his wife Michelle. Hier zien we voormalige president Barack Obama en zijn vrouw Michelle. Together with Pope Benedict
XVI. Samen met Paus Benedict XVI. And today, the president and the leaders of the nations, they go in and out in the Vatican. En vandaag de dag gaan eigenlijk ook leiders in en uit eigenlijk uit het Vaticaan. Not only the US president, Niet alleen de president van Amerika, but even, for example, our German leader. maar zelfs onze Duitse leider. She's a chancellor, Angela Merkel. Zij is de bondskanselier, Angela Merkel. And even she has secret visitations in the Vatican. We do not know what she's doing there. Zelfs zij heeft eigenlijk geheime visites bij de paus in het Vaticaan. Niemand weet eigenlijk wat ze daar doet. And I guess in the Netherlands the same. And in Belgium and in France. En ik vermoed dat hetzelfde gebeurt met Nederland, België, Frankrijk. But our focus shall be on the United States. Maar onze focus vandaag ligt op de Verenigde Staten. Because of Revelation 13. Met als reden Openbaring 13. So after Barack Obama, there came another president in, Donald Trump. Na Barack Obama hebben we een nieuwe president, Donald Trump. It was pretty interesting when he has this opening speech that he said that he wants to unite state and church. En het is eigenlijk zeer interessant om te zien dat wanneer hij zijn speech hield, dat hij eigenlijk staat en kerk terug wil verenigen. But we would say he cannot do this because it's against their own constitution. We zouden kunnen zeggen, hij kan het helemaal niet doen, want dat gaat tegen hun eigen grondwet in. But we will see what happens, even with Trump or with the next president, we do not know. Maar we zullen zien wat er zal gebeuren, zijn met Trump of met een andere president, dat weten we niet. But we know something like this must happen. There's the reuniting of state and church again in the world. Maar we weten dat er zoiets zal plaatsvinden, het zal moeten gebeuren, dat kerk en staat zich zullen verenigen. And while focusing on the United States, we will see that something's going on there. En wanneer we ons focussen op de Verenigde Naties, Verenigde Staten, zullen we zien dat er daar toch iets gebeurt. Let's go to our next verse in Revelation 13, verse 13. Laten we lezen in Openbaring 13, naar het 13e vers. En u doet grote tekenen, zodat het zelf vuur uit de hemel doet nederdalen op de aarde, ten aanschouwen van de mensen. Now, sometimes people think it speaks about bombs and rockets of war. Soms denken mensen dat het eigenlijk spreekt over raketten en bommen. But is that what the Bible really means? Maar is dat werkelijk wat de Bijbel bedoelt? Was there any other story in the Bible where fire fell from heaven? Is er een ander verhaal in de Bijbel waar vuur uit de hemel nederdaalde? I mean, of course, we know some stories. Ja, natuurlijk, we kennen sommige verhalen. We think about Elijah Kijk maar naar Elia, or Sodom and Gomorrah Sodom en Gomorra, or Pentecost. of de uitstorting van de Heilige Geest. Pinksteren. Their fire fell from heaven on the disciples. Daar kwam er als het ware vuur uit de hemel op de discipelen. And we know this in Acts 2, verse 3 and 4, it's written. Het is geschreven in Handelingen 2, daar de versen 3 en 4. En er vertonen zich aan hen tongen, als van vuur, die zich verdeelden. En het zette zich op ieder van hen. En zij werden allen vervuld met de Heilige Geest, en begonnen met andere tongen te spreken, zodat de Geest het hun gaf uit te spreken. The Spirit of God was poured out on his disciples, and they all were filled with the Spirit. Hier kunnen we zien dat de Geest van God zich als het ware uitgestort werd op de discipelen van Christus. But are the United States of America really able to pour out a Spirit? Is de Verenigde Staten van Amerika, is het in staat om een geest uit te werpen?
Well, today we see something strange going on there. Wel, vandaag zien we eigenlijk dat er toch iets vreemds aan de hand is. Think about the Pentecost church movement over there. Zie dit als een Pinkstergemeente over daar. It starts even in the 1980s with the Toronto Blessing in Canada. In de jaren 1980 in Toronto en Canada is het eigenlijk begonnen met als het ware een uitstorting, een zegening. And this new movement was widely accepted in the United States. En deze nieuwe beweging werd eigenlijk over geheel Amerika geaccepteerd. And this will bring kind of ecumenism. So churches will unite and even religions. En dit zorgt eigenlijk voor, als het ware, voor ecumene, waarin andere kerken of andere religies zich eigenlijk als het ware verenigen. And it has already started in several churches around us. En in vele kerken om ons heen is dit al reeds begonnen. It's a powerful movement moved by a kind of spirit. Deze zeer krachtige beweging die eigenlijk in gang is gezet door een geest. And this movement shall unite the different churches and even the different religions, put them together. Zal de andere kerken en zelfs de andere religies eigenlijk samenbrengen en vereenzelvigen. And let's have a look what Ellen White says to this movement. Laten we kijken wat Ellen White zegt over deze beweging. So we'll read 2 slides in the book A New Life, page 56.2. Er is een boek in het Engels dat noemt A New Life, dus een nieuw leven. En daarin zullen we eigenlijk pagina 56 lezen. Deze mogen dan belijden dat ze volgelingen van Christus zijn, maar ze hebben hun leider uit het oog verloren. Zij mogen zeggen, Heer, Heer. Zij mogen wijzen op de ziekten die door hun genezen zijn en op andere wonderbaarlijke werken. En beweren dat zij meer van de geest en de kracht van God hebben dan de mensen die zich aan zijn wet houden. Maar hun werken worden gedaan onder toezicht van de vijand van gerechtigheid, wiens doel het is om de zielen te misleiden en zijn bedoeld om de weg te leiden van de gehoorzaamheid, de waarheid en de plicht. And it goes on, next slide. Het gaat verder. In de nabije toekomst zullen er nog meer uitgesproken uitingen van deze wonderbaarlijke kracht zijn, want er wordt van hen gezegd, en gij doet grote wonderen, zodat gij het vuur uit de hemel op de aarde doet nederdalen in de ogen van de mensen. We zijn verbaasd dat er zoveel mensen zijn die bereid zijn deze grootspraak te aanvaarden als het ware werk van de geest van God. Maar degenen die alleen maar kijken naar prachtige werken en zich laten leiden door impulsen en indrukken, zullen bedrogen worden. Today, a lot of people are astonished when they see the healing movements in the Pentecost churches. Vandaag zijn er heel veel mensen verbaasd wanneer ze deze grote werken en deze grote genezing van de Pinkstergemeente zien. And when they see people speaking in tongues, but in wrong tongues, En wanneer er mensen in tongen spreken, maar deze zijn verkeerde. it's not in order, but in disorder. Het is geen order, maar het is eigenlijk een complete chaos. And people see this movement and they have a kind of religion of feelings in their heart. Ze zien deze beweging en hebben eigenlijk een religie van gevoelens in hun hart. And there are true healings inside these churches. We can see this. En we kunnen zien dat er zich werkelijk een ware genezing voordoet in deze kerken. And they say this is the power of the Holy Spirit of God. En zij zeggen, dit is de kracht van de Heilige Geest van God. But Ellen White says this is a spirit from below. Maar Ellen White schrijft dat dit eigenlijk een geest is van hier op aarde. So why is Satan interested in healing people in these churches?
Nu, waarom is Satan eigenlijk geïnteresseerd om mensen te genezen in deze kerken? You can read this in the next verse in Revelation 13, verse 14. En in het boek Openbaring 13, het 14e vers, geeft daar een antwoord op. En we lezen: En het verleidt hen die op de aarde wonen, wegens de tekenen die hem gegeven zijn te doen voor de ogen van het beest. En het zegt tot hen die op de aarde wonen, dat zij een beeld moeten maken voor het beest, dat de wond van het zwaard had en weer levend geworden is. Satan, he wants to deceive the people on earth. Satan wil de mensen hier op de aarde verleiden en bedriegen. And according to Revelation 13, he's using the United States now. En als we het boek Openbaring volgen, kunnen we zien dat je eigenlijk gebruik maakt van Amerika, de Verenigde Staten. And this here is a really key verse because it says here, they will tell the world to build an image of the beast. En dit vers is eigenlijk een sleutelvers, want het zegt, en zij zullen zeggen tot hen die op de aarde wonen, dat ze een beeld moeten maken. So the whole earth shall build an image of which beast? It says of the beast that was wounded by the sword and lived. De gehele wereld zal een beeld maken van welk beest? Wel, het zegt het beest dat het wond van het zwaard had en weer levend geworden is. This is the papacy. So it says they shall build an image of the papacy. En we hebben gezien dat dit het pausdom is. Dus eigenlijk zegt dit, en ze zullen een beeld maken van het beest, dat is het pausdom. A church state. Een staatkerk. Well, where have we seen this before in the Bible that an image was built? Nu, waar in de Bijbel kunnen we nog ergens zien dat er een beeld werd gemaakt? We go to to Genesis 1, verse 26. Als we naar het eerste boek gaan, het boek van Genesis, en daar in het eerste hoofdstuk, het vers 26. En het zegt: En God zeide: Laat ons mensen maken, naar ons beeld, als onze gelijkenis, opdat zij heersen over de vissen der zee en over het gevogelde des hemels, en over het vee en over de gehele aarde en over al het kruipend gedierte dat op de aarde kruipt. When God made Adam, he made him in his own image. Wanneer God Adam schiep, dan werd Adam geschapen naar zijn beeld. So Adam was not God, but he looked like pretty the same. Adam was geen God, maar hij was het beeld van een. And so it's like the image of the beast. The image of the beast is not the papacy. En dat is net hetzelfde met het beeld van het beest. Het beeld van het beest is niet het pausdom. But it looks pretty the same. Maar het lijkt er toch wel erg op. Well, where in the Bible has been image built to worship them? Images for worshiping. Where can we find this in the Bible? Waar in de Bijbel kunnen we eigenlijk ook een beeld vinden dat gebouwd werd om aanbeden te worden? Well, yesterday we spoke already about one. Wel, gisteren hebben we al reeds over een gesproken. When we remember the golden calf. Herinner u het gouden kalf? It's interesting to see the story around it. Hier is het heel interessant om ook het verhaal eromheen te zien. This image of a beast was built up from what their ears were itching of. Dit beeld werd eigenlijk opgebouwd uit datgene waarvan hun oren jeukten. And they all worshipped it and called, this is our Lord who has brought us out of Egypt. En allen aanbeden het en zeiden, dit is onze Heer die ons uit Egypte gered heeft. And there's an interesting thing that we can read there when Moses and Joshua were on the mountain. En er is iets heel interessants dat we kunnen lezen wanneer Jozua en Mozes zich op de berg bevonden. And Joshua said, well, there is noise of war in the camp below.
En Jozua zei eigenlijk, wel, er is geluid als het ware van oorlog daar beneden. But Moses, he was an Egyptian prince, and he says, well, I think that sounds like music. There's a rhythm. En Mozes, die eigenlijk een Egyptische prins was, hij zei, ik denk dat het eigenlijk geluid van muziek is daar beneden. For Joshua, it was just noiseful like a war. But Moses, he knows about the temple music in Egypt, and he says, well, it seems to be a music. Voor Jozua, het geluid leek alsof het geluid was van oorlog. Maar Mozes, jij kende de muziek die gebruikt wordt in de tempeldienst. En jij herkende de muziek als dat daar beneden was, als tempelmuziek. And when we see the story goes on, when they both came down from the mountain, Moses, he scattered the tables of law. En we zien ook wanneer beiden later de berg terug afdalen, dat Mozes de tafelen met Gods wet op de grond smeet. It's a pretty interesting symbol of what happened when the image of the beast will be worshipped and the law will be broken. Het is een interessant beeld om eigenlijk te zien wanneer het beeld van het beest aanbeden wordt, dat eigenlijk de wet van God gebroken wordt. And there is another image that should be worshipped in the Bible. Maar er is een ander beeld dat eigenlijk aanbeden zou moeten worden in de Bijbel. I guess we all remember the story in Daniel chapter 3. Ik denk dat we ons allemaal herinneren aan het beeld in Daniel hoofdstuk 3. There was a plain in Dura where they built up a huge image that should be worshipped. Er was daar een heel grote vlakte in Duran waar er een beeld gebouwd werd dat aanbeden moest worden. And do you know who was invited to worship there and who was involved? Weet u wie eigenlijk uitgenodigd wordt om daar te komen om dit beeld te aanbidden? Sometimes we think all the world should bow down there, but when we read exactly the text, it says all the political leaders. Soms denken we, de wereld zou moeten gaan om dit beeld te aanbidden. Maar wanneer we de tekst lezen, dan zegt het al de politieke leiders. And this is a symbol for what will happen in the end of our time. We will see there will be an image of the beast built up and all the political leaders shall bow down before it. En dit is eigenlijk een beeld van wat er zal gebeuren. Er zal het beeld van het beest zal opgericht worden en alle politieke leiders zullen neerbuigen. And who will not will be killed. En diegenen die dit niet zullen doen, zullen gedood worden. And isn't it interesting that even here in Daniel chapter 3, it speaks about music. When the music is playing all around, then the people shall bow down before the golden image. En is het niet interessant om te zien dat ook hier opnieuw muziek gebruikt wordt, dat er muziek zal gespeeld worden en wanneer de muziek stopt, dan zal iedereen zich nederbuigen om dit beeld te aanbidden. So something that unites them, kind of music here. Hier kunnen we zien dat eigenlijk muziek datgene is wat hen verenigt. The same as in the golden calf, there was a kind of music. Hetzelfde als bij het gouden kalf, er was een soort van muziek. And maybe the music will have something to do, have a role to play in the last events. Misschien zal ook muziek in de laatste gebeurtenissen, in de eindtijd, ook een rol spelen. Well, when we go through the different beasts that came up in Daniel 12 and 13, Wanneer we eigenlijk kijken naar de verschillende beesten die opkomen in Daniel 12 en 13, in Daniel 12 we see a dragon with 7 heads and 10 horns. in Daniel 12 zien we eigenlijk een beest opkomt dat 7 hoofden heeft en 10 horens. And this is a symbol, of course, for the Satan, but for the pagan Rome as well. Wel, dit beest was een draak en dus het staat symbool voor Satan, maar ook symbool voor eigenlijk het heidens Rome. The Satan was using Rome to fulfill what he wants. Satan maakte gebruik van Rome om eigenlijk zijn doel te bereiken. And it says in Daniel 12 that the crowns were on the heads. En in Daniel 12 kunnen we eigenlijk zien dat de kronen op de hoofden waren.
That means the Roman Caesar was in charge. Waarin we eigenlijk kunnen zien dat de Romeinse keizer, hij was degene die de macht had. Switching over to Revelation 13, there's another beast we have seen already. Nu, als we de switch maken naar Openbaring 13, is er daar een ander beest. Again, we see a beast with 7 heads and 10 horns. En opnieuw zien we een beest met 7 hoofden en 10 horens. And it looks like a chimera out of all the beasts in Daniel 7. En het lijkt alsof dat het eigenlijk komt uit al de andere beesten van Daniel 7. But you see that the crowns have switched from the heads to the horns now. Maar herinnert u en kunt u zien dat op dit moment de kronen zich eigenlijk niet meer op de hoofden bevinden, maar op de horens? That means now it's the time of the European states. Dan kunnen we zien dat op dit moment is het eigenlijk als het ware het tijd van de Europese staten. And remember in Daniel 7, there was a little horn coming up. There was a little horn, but it looks larger than the other horns. En er is een kleine hoorn die in Daniel eigenlijk daar opkomt. En ondanks dat het maar klein is, lijkt het groter dan de andere. This was a time of papacy. En hierin kunnen we zien dat dit de tijd was van het pausdom. And if you jump over to Revelation 17, En als we nu de sprong maken naar Openbaring 17, again we see a beast with 7 heads and 10 horns. zien we daar opnieuw een beest met 7 hoofden en 10 horens. But if we search for the crowns, we will find none. Maar als we eigenlijk zoeken naar de kronen, dan kunnen we zien dat er helemaal geen zijn. Well, who's in charge now? Wel, heeft er op dit moment de macht? And we see there is a harlot on the beast, ruling the beast. We kunnen zien dat er zich als het ware eigenlijk een goer op het beest zit en zij heerst over het beest. This was hidden in chapter 13, but now we can see it clearly in chapter 17 at the end. Het was als het ware verborgen in het hoofdstuk 13, maar in hoofdstuk 17 komt het zeer duidelijk weer. And now let us speak about this, what shall be built in our timeline. Laten we naar onze tijdlijn gaan en daar verder het beest van de aarde invullen. Now we speak about the image of the beast. We hebben reeds over het beeld van het beest gesproken. And therefore we read our very next verse in Revelation En daarvoor zullen we ons 13, verse 15. het volgende vers lezen in het boek Openbaring. Dus Openbaring 13, vers 15. En hem werd gegeven om aan het beeld van het beest een geest te schenken, zodat het beeld van het beest ook zou spreken en maken dat allen die het beeld van het beest niet aanbaden, gedood werden. Now it says here, after the nations have built the image of the beast, now it received a spirit. We zien dat nadat de mensen eigenlijk een beeld van het beest gemaakt hebben, krijgt het beeld als het ware een geest. So even today we can see that there's the building of the image of the beast goes forward. Vandaag de dag kunnen we zien dat eigenlijk we bezig zijn met het opbouwen van het beeld van dat beest. We call it a new world order or a world ethos, united religions. We noemen dit een nieuwe wereldorde of het verenigen van religie. But it is not in charge now, because it has received no spirit yet. Maar het is nog niet op dit moment, geeft het nog niet de macht, want het heeft nog geen geest verkregen. But remember, when Jesus formed Adam, Adam starts to act after he received the spirit. Maar herinner u dat wanneer Jezus Adam formeerde, dat Adam pas begon te leven op het moment dat hij de geest ontving. So how will it be with a new church-state system? Hoe zal het nu zijn met dit nieuwe kerk-staat-orde? When it will get in charge, when it will receive power, a spirit, then it will act.
Wanneer het eigenlijk zal heersen en deze macht zal krijgen, dan zal het ook handelen. But how, in which way does a state act? Maar hoe, op welke manier reageert een staat? Well, of course, as we know, a state will act through laws. Wel, we weten dat de staat werkt door geen wetten. So this new system, this, as we call it, the new world order, will make laws. Wel, dit nieuwe systeem, of wat wij ook wel de nieuwe wereldorde noemen, zal eigenlijk werken met wetten. And when this is an image of the first beast, what kind of laws will we expect? En wetende dat dit eigenlijk een beeld is van het eerste beest, wat soort van wetten kunnen we, en welke wetten kunnen we ons dan verwachten? Most probably religious laws. Hoogstwaarschijnlijk religieuze wetten. It was in the year 538 when the first beast was set in charge. Het was in het jaar 538 wanneer het eerste beest eigenlijk de macht kreeg. And the first thing that was made in 538 AD was a council of Orléans in France. En het eerste wat gebeurde in 538 voor Christus was eigenlijk als het ware een raad in Orléans. It was a church council. Het was een kerkraad, een kerksamenkomst. And they brought out laws, religious laws. They set in the Sunday and they persecuted everyone who still keeps the Sabbath holy. En zij maakten eigenlijk wetten en het waren zondagswetten. En zij begonnen eigenlijk iedereen te vervolgen die de zondag niet hield. This was the very first law set in by the beast when it received power. Dit was de allereerste wet die eigenlijk het beest instelde op het moment dat het macht verkreeg. Maybe we should transfer this to the image of the beast as well. Wel, misschien kunnen we dit eigenlijk ook op dezelfde manier eigenlijk brengen, transfereren naar het beeld van het beest. So we should expect religious laws. Dus we zouden religieuze wetten moeten verwachten. Let us go to Revelation 13, verse 16 and 17. Laten we gaan naar het boek Openbaring, opnieuw het 13e hoofdstuk, en daar de versen 16 en 17. En we lezen. En het maakt dat aan allen, de kleinen en de groten, de rijken en de armen, de vrijen en de slaven, een merkteken gegeven wordt op hun rechterhand of op hun voorhoofd. En dat niemand kan kopen of verkopen dan wie het merkteken, de naam van het beest of het getal van zijn naam geeft. It says here that it will make all people in this world receiving a mark, the mark of the beast, either on their right hand or on their forehead. Hier lezen we dat alle mensen op de aarde een merkteken zullen krijgen, oftewel op het rechterhand of op het voorhoofd. And now in the world there are a lot of speculation of what can it be. En natuurlijk gaat er nu in deze wereld veel speculatie de ronde en de vraag wat zou het merkteken kunnen zijn. So people today says, oh, maybe it's a implanted chip in our hand. Vandaag de dag zeggen mensen, oh, misschien is het een implantaat, een soort van chip die in onze rechterhand zal geplaatst worden. To buy or sell. Om te kopen of verkopen. Or maybe it's a QR code on our cell phones. Misschien is het de QR-code op onze gsm's. So people today, they speculate about different things. What can it be? The mark of the beast. Vandaag de dag is er heel veel speculatie om het merkteken van het beest, wat het zou kunnen zijn. And now without going through the Bible to read the texts, we will just have a quotation from Ellen White to make a long story short. En zonder door geen alle teksten te gaan van de Bijbel, zullen we het, om een lang verhaal kort te maken,
een citaat van Ellen White lezen. So we just asked Ellen White, what is the mark of the beast? Dus aan Ellen White zullen we de vraag stellen, wat is het merkteken van het beest? And so we go to Testimonies to Minister and Gospel Workers, page 133. En dus gaan we naar het boek Testimonies to Ministers and Gospel Workers. En daar op pagina 133 staat er: John werd geroepen om een volk te aanschouwen dat zich onderscheidt van diegenen die het beest of zijn beeld aanbidden, door de eerste dag van de week te houden. De inachtneming van deze dag is het merkteken van het beest. So he's pretty clear, as Ellen White stated, that the observance of this day is the mark of the beast. Wel, hier is het zeer duidelijk dat Ellen White eigenlijk zegt dat het aanbidden van de eerste dag van de week, dat is eigenlijk het merkteken van het beest. So as God has a special day of worship, it's a Sabbath, the image of the beast will form something very similar on a Sunday, according to the first beast, the papacy. De Heere onze God heeft eigenlijk een zeer specifieke dag, de zaterdag, de Sabbat. Maar het beeld van het beest zal eigenlijk een merkteken maken, en dat is de zondag. But well, isn't it that today the most Christians, and I mean true Christians in the world, are keeping the Sunday? Is het niet zo dat vandaag de dag diegenen die christen zijn, en dan bedoel ik ook wel echt ware christenen, oprechte christenen, niet de eerste dag van de week, de zondag, houden? Well, have they all received the mark of the beast? Wel, hebben zij allen het merkteken van het beest ontvangen? Even here we want to ask Ellen White if it's so. Opnieuw, laten we Ellen White vragen, is het zo? Evangelism, page 234. In het boek Evangelisme, pagina 234, lezen we: niemand heeft reeds het merkteken van het beest gekregen. So in 1899, Ellen White stated that no one has now received the mark of the beast. In 1899 zegt Ellen White: niemand heeft op dit moment het merkteken van het beest ontvangen. But she stated clear that the observance of the first day of the week is the mark of the beast. Maar ze zegt ook zeer duidelijk dat het houden van de eerste dag van de week is het merkteken van het beest. Let's read the Ellen White quotation from the SDA Bible Commentary, 7, page 977. Laten we een citaat lezen uit het 7e boek van de Bijbelcommentaar, pagina 977. Daar zegt het: de zondagsdienst is nog niet het merkteken van het beest en zal ook niet zijn voordat het decreet uitgaat, waardoor de mensen deze afgodensabbat gaan aanbidden. De tijd zal komen dat deze dag de test zal zijn, maar die tijd is nog niet gekomen. So today there is no mark of the beast outside. Vandaag de dag is er op dit moment nog geen merkteken van het beest. So we cannot see it around us. There is no mark of the beast. We kunnen het niet zien om ons heen. Er is nog geen merkteken van het beest. Because it will start when there is a law, a religious law sets in the Sunday instead of the Sabbath. Want het zal pas van start gaan wanneer er een wet wordt uitgevaardigd. Een religieuze wet, waarin dat deze dag de zondagswet zal uitgevaardigd worden. So it's pretty clear that the Sunday laws will come out. Dus het is duidelijk dat de zondagswet zal komen. And as soon as we see the Sunday laws, then we can say, now it is the mark of the beast. En vanaf het moment dat we de zondagswet zien, kunnen we ook zeggen, oké, nu dit is het merkteken van het beest. Let's read a text from the Great Controversy on page 578. Laten we een tekst lezen van het boek De Grote Strijd, pagina 578, de derde paragraaf. De profetie van Openbaring 13 verklaart dat de kracht die wordt vertegenwoordigd door het beest met hoorns als dat van een lam, de aarde en de mensen die daarin wonen, het bouwsel zullen doen aanbidden. Deze profetie zal in vervulling gaan wanneer de Verenigde Staten de zondagsdienst zullen afdwingen, die Rome claimt als bijzondere erkenning van haar suprematie.
So it's just in this time when the Sunday law will come out, then we can speak from the mark of the beast, but not today. Alleen te die dagen, wanneer deze wet of dit decreet letterlijk uitgaat, kunnen we spreken van het merkteken van het beest, maar nog niet vandaag. Today there are a lot of true Christians, they still keeping the Sunday by their best knowledge. Vandaag de dag zijn er nog heel veel ware christenen die de zondag eigenlijk eren of houden naar hun geweten toe. But in future, we will see there's a combination between the Protestant world, all the Protestant churches, and the Catholic Church, and they reunite, or they unite in observing this day. Maar we zullen zien dat de protestantse kerken en eigenlijk het katholicisme zullen verenigen in het houden van de zondag. And then they will make it to a state law. En dat zullen ze dan ook een staat vormen. En dit zal een wet van de staat worden. In Testimonies for the Church, 5, page 712, we can read about it. In Getuigenissen voor de Kerk, het 5e boek, pagina 712, lezen we: Wanneer onze natie de principes van de regering zo verloochent dat ze een zondagswet uitvaardigt, zal het protestantisme in deze daad de handen ineenslaan met het pausdom. And this is exactly what we see already today in the world. En dat is ook precies datgene wat we vandaag de dag in de wereld zien. We see that the Protestantism comes as close to the Catholicism as never before. We zien dat het protestantisme en het katholicisme vandaag de dag zo dicht bijeen zijn dat we nog nooit eerder hebben gezien. I mean, even the Pope is allowed to speak now to the United States nation. We kunnen zien dat zelfs de paus vandaag de dag toegelaten is om te spreken tegen de Verenigde Naties. And there's a lot of things going on in this world. En vandaag de dag gebeuren er heel veel dingen in de wereld. The Pope and the nations, they claim we need to stick together. De paus en de naties allen verkondigen dat we een eenheid moeten vormen. In 1999, my former church, the Lutheran Church, they already signed a document that says we will accept the doctrine of the Catholic Church. In 1999 tekende mijn voormalige kerk, de Lutheranen, een document die eigenlijk zegt dat ze akkoord gaan met de dingen van het pausdom. In 2006, the Methodist Church, they signed a similar document. In 2006 heeft de Methodistische kerk een gelijkaardig document ondertekend. And we remember in 2014, the people around Kenneth Copeland in the United States, the Pentecostal church leaders, they said the protest is over. We will rejoin to Rome. En in het jaar 2014 was er een groep ergens in Amerika waarin dat de leiders van de Pinkstergemeente... sorry? It was Kenneth Copeland. Oké. He was the leader. Hem dus heeft iets ondertekend waarin dat ze eigenlijk zeggen dat ze ook teruggaan. Dat ze eigenlijk zich verenigen met de katholieke kerk. Yes, and they claim the protest is over, let us go back to Rome. Waarbij dat ze eigenlijk zeggen, oké, het protest is gedaan, laten we teruggaan naar Rome. Maybe you have seen this in the news. Misschien hebt u ook dit gezien op het nieuws. So church by church, they are signing documents together with Rome to reunite them. Kerk achter kerk tekent eigenlijk documenten om zich terug te vereenzelvigen met de kerk van Rome. And do you know that this movement is already knocking at the door of the Seventh-day Adventist Church? En weet u dat deze beweging zelfs ook eigenlijk aan de deur klopt van de Zevende-dags Adventistische kerk? We should never sign any document like this. We zouden nooit zo een soort van document moeten tekenen. But what will be the outcome be? Where will it lead through? Maar wat zal de uitkomst van dit zijn? Waar leidt ons dit heen?
We go to Maranatha, page 179. Laten we naar het boek Maranatha gaan en daar pagina 179. Protestanten zullen hun gehele invloed en kracht aan de kant van het pausdom gooien. Door een nationale daad die de valse sabbat afdwingt, zullen zij het corrupte geloof van Rome leven en kracht geven en gaan tirannie en gewetensonderdrukking een nieuw leven inblazen. It says they will revive tyranny and oppression of conscience. Ze zegt dat het opnieuw kracht zal geven aan de tirannie en gewetensonderdrukking van Rome. When Protestants and Catholics join hands. Op het moment dat protestanten en katholieken elkaar gaan schudden. It looks like the same tyranny like in the medieval times. Het lijkt op dezelfde tirannie van in de middeleeuwen. It's an image of the first beast. Het is het beeld van het eerste beest. It will act the same. En het zal ook op dezelfde manier handelen. And it says in Revelation 13, verse 17, we read this already, but we read it again. We read it again. In Openbaring 13, daar het vers 17, we lazen het reeds al, maar laten we het opnieuw lezen. En dat niemand kan kopen of verkopen, dan wie het merkteken, de naam van het beest of het getal van zijn naam geeft. Well, if you will not accept the Sunday and still keeping the Sabbath, it says you will not be able to buy or sell. Wel, hier kunnen we lezen dat wanneer je het merkteken niet ontvangt en dus de Sabbat blijft houden, dat je niet zal kunnen kopen of verkopen. But is it possible? Is het mogelijk? Is it? Because I mean, I can trade with my neighbor 3 apples against 5 potatoes. Want ik kan ruilen met mijn buur 3 appels voor 5 aardappelen. I mean, maybe I cannot have money on a chip or on a card. Maybe not. Maybe it's not possible. Oké, het is misschien niet mogelijk om geld te hebben op een kaart of een chip. But I still can change vegetables, for example, doesn't I? Maar kan ik niet nog steeds groenten ruilen? Well, most probably not, as the Bible says. Wel, de Bijbel vertelt ons hoogstwaarschijnlijk niet. Think about what happened right now in the world. Denk na over wat er op dit moment gebeurt in de wereld. Right now, they have built up something they call the anti-terror laws. Op dit moment zijn ze eigenlijk bezig met what kind of laws? Anti-terror laws. Op dit moment zijn ze eigenlijk bezig met het soort van terroristische wetten. And these laws, they forbid to do any trading with the terrorist till you cannot buy or cannot sell something from him. En op dit moment, dit zorgt er eigenlijk voor dat deze wetten zorgen ervoor dat je eigenlijk niet kan handelen met een terrorist. Dus je kan niet kopen, niet verkopen, maar ook geen verdrag sluiten. So even the bank accounts from the terrorists, they will be frozen. Zelfs de bankrekeningen van terroristen, zij worden vervroren. So they are not able to trade with anybody because everybody who would trade with them will act criminal. Het is zelfs niet mogelijk om met hun te ruilen, want iedereen die dat zal doen, zal gezien worden als een crimineel. But have you ever read what a terrorist is? Hebt u ooit gelezen wat een terrorist eigenlijk werkelijk inhoudt? If you type it into Wikipedia, Als je het intypt in Wikipedia, you see that terrorism is almost put in the same line with fundamentalism. wordt het woord terrorist ongeveer op gelijke hoogte gesteld als fundamentalist. So they already exchanged these words, terrorism, fundamentalism. Looks like pretty the same for the world today. Voor de wereld van vandaag, de woorden terrorist of fundamentalist
staat eigenlijk op gelijke hoogte. Het wordt als het ware als synoniemen gebruikt. But what if your fundament is the Bible? Then you're a fundamentalist. Maar wat als uw fundament de Bijbel is? Dan bent u een fundamentalist. And then it can be that these anti-terror laws will be act against you. En dan kan het inderdaad zijn dat deze antiterroristische wetten eigenlijk tegen u worden gebruikt. Well, it starts in the United States, but it will spread out the world. Het start in de Verenigde Staten, maar het zal uitspreiden naar de rest van de wereld. We read in Testimony for the Church 6, page 395. In het zesde boek voor getuigenissen van de kerk lezen we op pagina 395. Buitenlandse landen zullen het voorbeeld van de Verenigde Staten volgen. Hoewel zij de leiding geeft, zal dezelfde crisis in alle delen van de wereld op ons volk afkomen. So in stage number 1 is just a law in the United States, but on stage number 2 it is a worldwide law. De eerste fase is eigenlijk dat het alleen maar een wet zal zijn in de Verenigde Staten, maar in fase nummer 2 zal het een wet zijn voor de gehele wereld. And when this is put in the Sunday law, then we enter a new time on our prophetic line. En wanneer deze zondagswet ook werkelijk van start gaat, gaan we eigenlijk op een nieuw gedeelte in onze tijdlijn. So on our timeline, there is a short time of trouble called. In onze tijdlijn zien we dat er eigenlijk een gedeelte is dat we noemen een korte tijd van benauwdheid of een korte tijd van problemen. And what separates the shaking time from the short time of trouble? I mean, the shaking is not over there, but it's a new time now. En datgene wat eigenlijk de schudding van deze korte tijd van problemen of de korte benauwdheid, deze afscheid, de schudding gaat nog steeds door, maar het is toch een nieuwe fase. The separation is the Sunday law. Het is de zondagswet die deze onderscheiding maakt. So the time after the Sunday law we call the short time of trouble. You can read this in several papers, so don't be distracted by it. We call it just a short time of trouble, and we define it by the time after the Sunday law. Deze korte tijd van problemen, deze korte benauwdheid, dit is terug te vinden in verschillende teksten, dus wees niet afgeleid door de naam. Maar dit wordt eigenlijk gedefinieerd als de tijd achter de zondagswet. Then we go to Matthew 10, verse 21. Dan gaan we eigenlijk naar het boek Matthäus, en daar het 10e hoofdstuk, lezen we in het vers 21. Een broeder zal zijn broeder overleveren, ten dode, en een vader zijn kind. En kinderen zullen opstaan tegen hun ouders en hen ter dood brengen. Can you believe this, that even children will act against their parents? Kunt u dit geloven, dat zelfs kinderen zullen opstaan tegen hun ouders? I mean, think about it. The teaching in the world would say that you are a fundamentalist. Probeer zich in te beelden dat iedereen in de wereld, de ideeën in de wereld zeggen, u bent een fundamentalist. And you will face a lot of trials in the world. Dan zal je veel problemen in de wereld tegemoet gaan. And your children says, well, I love my parents and I want to help them. En de kinderen zeggen eigenlijk wel, ik hou van mijn ouders en ik wil hen helpen. They are distracted by a sect, by sectarians called Seventh-day Adventists. Ze zijn eigenlijk opgenomen in deze secte en ze worden gebrainwashed en veranderd door deze secte dat de zevende-dags Adventisten genoemd worden. So better I will ask the police to help them. I will ask the government to help. En daarom, ja, ik wil eigenlijk de politie of zelfs de regering eigenlijk vragen voor hulp. If they will just bring them into a kind of re-education camp just for a while, then they will be cleaned by this. Als we ze gewoon zenden naar deze heropvoedingscentra voor een korte tijd, dan zal alles goed komen. And we know this has happened in history, and it can be that this will happen in the future as well.
En we weten dat het al reeds heeft plaatsgevonden in de geschiedenis en dat het dus opnieuw zal kunnen plaatsvinden. But it says in the Bible, first it says, cause them to be put to death. Maar in de Bijbel zeggen ze de Bijbel zegt dat ze zullen overgeleverd worden ten dode. Yes, a terrible times that we face. Er komt een verschrikkelijke tijd om gelovig te zijn. But it is close with a very, very nice word of Jesus in Luke 12, verse 32. Maar in Lucas 13, en daar het vers 32 zegt Christus: Wees niet bevreesd, gij kleine kuddeke, want het geeft uw vader begaagd u het koninkrijk te geven. Jesus said, fear not. Jezus zei: Wees niet bevreesd. We know that there are things to come. That's why he has given us the prophecy. We weten dat er dingen zijn die zullen komen, daarom heeft hij ons ook de profetieën gegeven. But when we see all the things come to happen, then we know that we are almost home. Maar wanneer we al deze dingen zien gebeuren, dan weten we ook dat we bijna thuis zijn. And the short time of trouble will be a short time. En deze korte tijd van benauwdheid of van problemen zal wel degelijk een korte tijd zijn. So let us keep the faith and hold fast to Jesus Christ in these days of our preparation. Laten we daarom ook onze hoop en geloof hebben en vasthouden aan Christus in deze dagen van voorbereiding. That we might stand and not fall. Dat we staande mogen houden en niet vallen. Even when the time of trouble will come. Zelfs wanneer de tijd van benauwdheid zal komen. May God bless us in this. Mogen God ons zegenen in dit. Amen. Amen.